Piet Paulusma, wij staan hier op die balkon, daar is heel vaak die waarbrug dorst. En we weten ook dat 30 december de laatste voor SBS is en dat er al maandenlang geruchten binnen, onderhandelingen enzovoort. En je bent eruit. Ja, we zijn rustig in naar Max. Dat begint 1 januari. Tijd voor Max, 4 dagen in de week. En dus daar zullen we het waarbrug brengen, zodat we dat altijd brachten. Het zal hier een beetje verhoren, maar het hiet toch altijd Piet weer. Waarom heeft het zo lang geworden dat no pas klaar is? Ja, waarom het zo lang worden? Maar Sasje onder Simmerta, hij is wel eens even sprutsen. En in december ben ik Jan gekomen bij het scootziel. En toen zijn we nou, we moeten eruit komen. En ze hebben best even gedaan. Nou, en na de simmer is mijn manager overleden. En daarna heeft Erik de Zwarte toegenomen. En wij zijn eruit. Ja, Jan Slachter wie er altijd wel wat duidelijk in december van hij is veel te duur. Ja, nou ja, hij wil vast te goed keer. Dat kan je het zei ze. Nee, maar we hier in het scootziel hebben we in Belkers zitten. En toen hebben we zijn, wij komen er wel uit. De zijs van het wordt wat oors. Wat wordt er oors? Nee, nou, het oors. We hebben nu 3 minuten, dat we 2 minuten. Dus daar verhoort het wat in. Het is natuurlijk goed daar, hè, want we komen bij het programma Tijd voor Max. En dat betekent dus dat het, wat dat betreft, wat oors het. Je neemt het meestal iets mooi jacht op. Ja. Dat maakt het voor die misschien wel lekkerder. Ja, en we willen natuurlijk online nog hetzelfde waarbrugdeel zetten wat we nodig hebben. Dat hebben we nog met wanden. Het komt altijd op de laatste man aan. Maar dan doen we dat ik van locatie. Maar ik bedoel qua leven, hoe ze net bij nacht en ontij meer uit. Nee, maar als we het waar opnemen van online, dan zullen we dat in diezelfde media opnemen. Maar dan best jongens dus meer tussen. Ja. Is dat lekker? Ja, het zal een verhoring wezen, maar dat is net slim. Het heeft toch een onzekere periode voor die West. Hè? De eerste klap van de SBS, die 24 hier net vol matchen. Dan toch ik de onzekerheid van krijg ik wel weer ergens een plak op televisie van mijn waarbriocht. Hoe vervelend heeft die periode West? Nou, die periode is wel vervelend, want je hebt natuurlijk een bedrijf, daar werk ik meesken. En er moet nog een aantal dingen gebeuren om alles zo te houden, zodat we dat nou gaan. Maar we zijn heel lang erbij. Alleen nog je zeggen, als het dan eerst die klap West is, maar SBS, we hebben mannen, hebben het worden voordat we het een biermatch konden. Dan wisten we gewoon, onder december gebeurt er nog net zoveel. Er zijn een soort gesprek met al die partijen en dan moet het nooit december barren. Nou, dan is het gauw november, december en dat merk ik. En er moet nog een heel protte gebeuren om alles voor elkaar te krijgen wat we willen. Ja. Maar heeft tocht van het kon eens oerwijzen qua televisie? Ja, ik heb er wel eens tocht. Er is natuurlijk maar meer partijen sputsen op het gebied van televisie. Maar je weet gewoon wat wel of net kan. En we hier uiteindelijk, Jan Slachter en ik hebben gelijk naar het verhaal in februari dat bekend was, hebben wij alles even een bakje koffie gedronken en zijn we nou, we willen uiteindelijk wel bij elkaar komen. Hoe giet het eigenlijk bij SBS de laatste tijd? Krijg je dan nog een grote afskiën? Of ben die verhoudingen toch bekolen? Nee, nou, mensen met me nou aan. Ik heb het met wie net te merken om mij hoe hier dat het gebeurt hier. Maar het is natuurlijk net een feestdag voor mij. Dus ik zou een groot feest hoeft net. Maar ik ga wel afscheid nemen van de collega's. Maar net van de bazen. Nou, dat zal ik bijwijzen. Maar daar lijkt net meer een warm gevoel bij die. Nou, het is zo. Als je het warme gevoel uit nog altijd bij de mensen die joggen. Bij de mensen die contact mee heeft. Maar de collega's. Het is natuurlijk heel oors als je zegt. Je hebt bij SBS een fantastische tijd gehad. Die hebben mij de conversie om te worden wat ik worden ben. Dus dat mag je dan niet meenemen. Maar het is natuurlijk wel oors, want je weet dat dat ophoudt. Max is, nou ja, staat bekend als de omroep van de wat oudere medemens. Waar wij misschien wel al een beetje bij hebben. Is dit net beter passend bij die? Ja, wist, toen ik 50 was, hebben ze ooit een opname mooi maken vanuit de SBS, maar een Max Plopkap. En dan maak ik nog wel eens over denken. En ik ben Jan Slachter jarenlang waarom kwam bij een Gevel en Van de Brink. Dat programma zit ik toen in. Dus zei ja, dus hoe is het fantastisch bij je passen. En het past ik en het is een prima programma Tijd voor Max. Dus de best gewoon te plak.
Ik ben wel te plak, ik ben er blij mee. Ja, Heeft er nou een hoop voor inlevering matten qua yield? daar heb ik het nooit doen.